De Nederlandse regering wil dat Nederland in 2020 een van de duurzaamste landen van Europa is. In het Klimaatakkoord van Parijs is afgesproken dat we van fossiele brandstoffen overstappen naar duurzame energiebronnen. De uitstoot van CO2 moet verminderen, meer gebruik van elektrisch vervoer, er moeten meer windmolens komen en het gebruik van gas moet worden afgebouwd naar nul. Van de Straat geplukt is vandaag in Leidschendam. Aan u de vraag, wat vindt u van het plan van de regering? Nou, dat vind ik niet zo, want ik ben bang dat dat plan wat u benoemt, dat ik daarvoor moet gaan betalen. Als je de prognoses hoort en ziet van hoe het moet met die zogenaamde CO2-uitstoot. Ik denk dat een heleboel mensen niet eens snappen wat dat betekent. Want CO2 heb je ook nodig, hè? Daardoor blijven de bomen groen. Op zich vind ik het een goed plan. Alleen ik vraag me af of het haalbaar is. Kijk, en wat betreft het gas, ja, ik snap heel goed dat in Groningen dat de boel daar dicht gaat. Logisch. En mensen die hebben er eigenlijk veel te lang mee te maken gehad met die ellende. Het moet niet zo door de strot van de bewoners of inwoners van Nederland geduwd worden. Ik denk dat er gewoon veel meer voorlichting moet komen. En dat de politiek er ook van vergewist moet zijn dat die mensen heel veel problemen mee hebben. Ja, nou ja, voor de toekomst zal het best beter zijn met zulke vernieuwingen, denk ik. He? Dus of wij het nog gaan meemaken dat het allemaal klaar is, dat weet ik niet. Maar het is niet voor niks dat ze dat van plan zijn. Ja, natuurlijk vind ik dat goed. Als ik het niet goed zou vinden, dan gaat het milieu helemaal naar de knoppen. Het plan is geweldig, maar of het uitvoerbaar is, dat is natuurlijk nummer 2. Op zich goed. Alleen, ik denk dat de maatregelen die ze willen gaan nemen niet helemaal de juiste zijn. Misschien ben ik gewoon nog een beetje van de oude stempel. En zie je dat hele nieuwe met elektrisch vervoer en alles. Ja, daar moet ik zelf nog een beetje inkomen. Nou, ik vind het belangrijk dat voor volgende generaties we nog steeds een leefbare wereld houden. De vraag is alleen of de prijs die we daarvoor moeten betalen, of die überhaupt te betalen valt. Als ik lees in de kranten, en ik weet niet of het waar is, dat alles wat wij doen misschien leidt tot 1000ste graad temperatuurverschil in het voordeel. Dan denk ik niet dat alleen Nederland daar wat aan kan doen. Moet Nederland weer het braafste jongetje van de klas zijn, terwijl Amerika en China de meeste uitstoot van CO2 hebben? Geen idee, daar durf ik weinig over te zeggen. Dat weet ik niet. Maar wat denk je zelf? Ik vraag het aan u. Nou ja, als er belangstelling voor is, waarom niet? Waarom zullen ze het niet doen dan? Maar ja, goed, dat is wel een beetje denk ik ook de mentaliteit van de Nederlander. Van zelfs een beetje de kruideniersmentaliteit van, wij willen daarin wel opvallen of het voortouw wel nemen. Nee, dan is het zo'n vingertje opheffen van, wij willen ook meedoen, terwijl we eigenlijk niks in de melk te brokkelen hebben. Qua grootte, qua land, qua inwoners. Maar dit vraagt om een groepsgevoel, wat ik op dit moment nog niet zie. Het grote antwoord moet komen van Verenigde Naties-achtige organisaties. Als je op de wereldkaart kijkt naar de CO2-uitstoot, nou dan is het bijna te verwaarlozen wat we hier in Nederland uitstoten. Desalniettemin ben ik er van mening dat we er alles aan moeten doen om dat wat terug te krijgen. Maar het moet niet in overdreven mate zoals nu gebeurt. Goed, ja hoor, je moet ergens beginnen. Ja, dat prima. En Nederland is best gezien in de wereld. Dus ik vind het prima dat ze daar reclame en dat ze daaraan werken. Dat moet gewoon. De grootste vervuilers, dat zijn de grote fabrieken en Schiphol. Ja, wat vindt u daarvan? Nee, dat vind ik vervelend dat het zo is. Ik hoop dat ze gauw dingen uit kunnen vinden om de vervuiling tegen te kunnen gaan. He? Net zoals dat je bijvoorbeeld al jaren op een auto katalysators hebt, om maar één voorbeeld te noemen. He? En ze zijn er druk mee bezig, maar het zou beter zijn als dat nog heel veel verbeterd zou kunnen worden. Als je ziet dat één cruiseschip wat afmeert in de haven van Rotterdam net zoveel vuil uitstoot als 100.000 auto's. Dan weet je genoeg en dan willen ze mijn in een elektrische auto hebben. Nou, maatregelen neem je.
Wat voor maatregelen bijvoorbeeld? Dat die uitstoot minder wordt. En dat er weer een beetje frissere lucht krijgt. Anders weet ik het niet. Ik ben niet zo intellectueel. Ja, zonder vliegen kunnen we natuurlijk ook niet meer. He? Ja, natuurlijk is dat niet goed. Maar ja, wanneer daar een eind aan zal komen. Ze zijn er natuurlijk wel mee bezig om het zoveel mogelijk terug te dringen. Maar daar is er natuurlijk heel veel voor nodig. Ik zou het zelf heel goed vinden als er een tax komt op reizen met vliegtuig. Ja, daar sta ik een beetje dubbel in. Ik werk op Schiphol. Werkgelegenheid voor 290.000 mensen. Daar wordt in de discussie erg makkelijk aan voorbij gegaan. Ook aan het gevoel dat we willen niet dat Schiphol uitbreidt, maar we willen wel goedkope vakantie naar Torremolinos. Dat is zo gegroeid en heel veel bedrijven werken er al aan om, die spannen zich in om minder te vervuilen, ook Schiphol. Dus het kan niet van vandaag op morgen, maar iedereen is er wel van overtuigd dat het moet komen en langzamerhand zal het ook wel komen. Maar ja, of we daar mee op tijd zijn, dat kan natuurlijk niemand voorzien. Bent u ook bereid om meer te betalen voor uw energierekening? Nou, dat doe ik al, want die is al 20 euro in de maand omhoog gegaan. Liever niet, maar je wordt gewoon verplicht. Nee, eigenlijk niet. Nee, ik denk dat het uit de algemene middelen moet komen. En als je ziet wat ik al aan energie betaal. En de prognose is dat het nog duurder wordt. Dan denk ik, met mijn bescheiden inkomen, dat ik genoeg betaal. Wat ik wel wil, ik lus graag tomaten, om nog eens een voorbeeld te noemen. Als ik bij de Hoogvliet tomaten koop en ik kijk naar het etiket, dan staat erop land van herkomst, Tunesië. Het hele Westland ligt vol met tomaten. Waarom koopt zo'n organisatie niet tomaten bij een Westlandse kweker? Want die tomaatjes uit Tunesië komen niet op de fiets hierheen. Als ik er wijzer van word, wel. Anders niet natuurlijk, want we hebben niet zoveel. Hou wees je. Zoals ik er nu in sta, niet. Nee, omdat ik vind het, dat er nog niet genoeg duidelijkheid is over hoe dat dan echt gebruikt gaat worden. Wat er echt concreet gebeurt met dat geld, wat er dan meer geïnd wordt. Geen probleem. Als ik dan maar zie dat het wat oplost. Dat iedereen zich een steentje bijdraagt. En niet dat het van alleen de inwoners moet afhangen. Maar dat het bedrijfsleven ook meedoet. Dat iedereen meedoet. Dan vind ik het prima. Ja, als het ten goede komt natuurlijk. Ja, natuurlijk wel. Ja. Niet oneindig. Maar wel bereid om meer te betalen. Ja. Want zo belangrijk is het wel. Ja, we gaan dit jaar natuurlijk al fors omhoog. En weet je, mensen, als je gewoon een laag inkomen hebt, dan valt het niet mee als je ook nog een keer een hogere energierekening krijgt. Natuurlijk, maar je wil graag zien dat het dan ook iets oplevert.